Ik ben hier in Burgum bij de Pleats. En ik zul jullie together met mijn Ilse naar de vaststelling krijst de safelen waarom van Pier 21. En ik ga het voorjocht dat ik correct even bij de soundcheck zie mij. Dus dat is wel heel leuk. Ik zie hem allereerst hoe een prachtig mooie zaal het zie. Maar we zijn hier in de Pleats. Heel smoek, een mooi bark achterin. En dan zit je echt op de mooie stoeltjes hier. En maar eens even zien hoe mooi het podium wat het is. Ik zie wat soort van treden liedje het wel. En ze ben hun dus al droog aan het tarien en ik krijg even aan het hoekje zitten. Ik zit wel een beetje zacht lezen, maar ik ben heel benieuwd naar de vaststelling. En dan mis ik zelf echt wel een beetje. Ja, vroeger deed ik natuurlijk zelf heel vol om toneel en theater. En als ik dit dan zie, dan jokt dat wel een beetje. Dan mis ik dat wel heel wat. Dus des te leuker is het om van de jongen hier te wijzen en te zien naar dit stuk. En ik ben heel benieuwd wat ik ervan vind. En ik zou zeggen, wil ik even weten wat jij ervan vindt.